And that's one taki you ready baka. Dat we barbecues in California. Goodfellas Natonji. Tovenaar Zee Akanaal. Turkey North Society. Den bus, pick-up truck en taxichauffeurs. Personeel van alle grote en kleine handelszaken. Den dekkelisten in Otrobanda. Bunda, Suffisan, Kiki, Moi, Gaby, na Cerebiento, Santa Cruz, Aruba. Den dekkelisten in Turnhout, Antwerpen, Maggie, Boca, Wiener, Nangamaku, na Ondrebong, Rotterdam. Te kom you, sa subscribe, tapa YouTube channel en je volgt a Facebook page. Dekologisch bekeken, weet je zien. Na a dekoloog. Afgestudeerd van dekologisch faculteit. Gespecialiseerd in die dekologische wetenschappen. Master in dekologie. EGG gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig gezellig gezegd, in UAG-programma. Tapadek. En you know him as Dr. Jones. Ik heb het over de voorganger André Mishikakba. Hij is nu de nieuwe minister van Sosavo. Mevrouw Christine Polak zonder L is gerewatcht uit die functie. Dus hij heeft berekend dat naar zeggen voor meneer André Mishikakba. Dat mag geven aan dat als sociaal beleid, dat binnen het ministerie van Sociale Zaken en Volksontwikkeling, ik bedoel volkshuisvesting, want volk naaf ontwikkel am kies gewoon een huis voor op die vestiging, waar hem gebreken naar zeggen voor André Meshikakba. Dat geeft hij aan dat alle de moeders die kiezen zien want drilling mag melden den schrift aan gelijk want dikke Willem zingt. Dat wil zeggen dat wan sentiment authority gelijk kom met de moederbond dat hij dat if you kiezen zien want drilling 1, 2, 3 goal a balai gelijk dat je naaf broeia no een kriep broeia door snaf commodores. Het ministerie heeft reeds voorzieningen getroffen om gelijk ervoor te zorgen dat in de eerste 60 maanden van deze baby's hun leven alles gecoverd is. Want im geberekend taki, RKC, luister, hoor, begrijp en verstand. In een huishouding, dat is mijn kiezen sing was sentiment hoe 1250 SRD. Babyvoeding aan artikelen ter waarde voor 15 kibar, 15 plangen, 1500 SRD. En wat ondersteuning in een eventuele huurling zij je paisandu of een huurwoning zij je los af voor zuiden, huan dusung, huan ko ubotak TAD tapastrati opgeteld 1250 plus 1500 plus 1000 is hoeveel? Zo. Tramatak om rekenen zijn ze gestopt met de school. Maar in rekenen zijn ze no? In rekenen hadden want dat we komt op een bedrag voor 3750 SRD maandelijks voor alle moeders van een drilling. Luku van de jompo draai koprino. Voor kan kiezen zien een drilling precies. Hoe moet je het zetten? Wat moet je zetten? Wanneer moet je het zetten? Zakdoekje leggen en misschien ook niemand iets zeggen. Maar zolang ik Ayuru komt Dorothy. Zodra het zover is dat er een drilling ter wereld gekomen is, dan doet de nieuwbakken minister van Sosavo, André Meshikakba, a.k.a. the man who will make you drink the Kool-Aid, geef aan dat gelijk desma voor een ziekenhuis moest met contact dem teka telefoon. Nee, ze moeten niet Bordeaux bellen. Nee, de man bel André Mishikakba. Ze moeten gelijk contact maken met het ministerie van Sosavo. Dat gelijk de China Eastern, dat Alassane is City Center Bundesliga. Je leest haar tekening en Volvo. Dus naar zeggen van de nieuwbakken minister, dat is er ook 23 miljoen SRD aan een kant gezet voor voedselpakketten. Dikke Willem zingt. Dat one taki, dat voedselpakket Leitervloed, nof. Je leest haar tekening en Volvo. Tapadek.
En a onzekerheid, ekomoro bigi poika, niet in het dorp bigi poika hoor, maar ekomoro bigi, waar precies? Want im geberekend taki, if je sap a Wolframstraat. De man dape in Noord gestort aan de Monkey Town, men bedoel maar aan noordelijke zeevoetoer, tonnen dape, tirei Wolframstraat, aan de linkerkant heb je Dennis Villa Park, wel im geberekend tak wa los maar dape, de behoorde het nel continu. De behoorde en make den druk over wat er zal gebeuren, want je hebt mensen die kavels hebben gekocht. Anderen hebben helemaal aangebouwd om te horen dat er plotseling beslag zal worden gelegd op een huis en al. Omdat ze hebben gebouwd op een terrein dat nu geveild zal worden. Migado, hou je hoofd, schreeuw luid. Je leest haar tekening en Volvo. En daarom, hoe voorkomt dit soort sandisi? Daarom lukt het naar een faculteit der ecologische wetenschappen. Te weten je wat Sanjara en wat Sansa gebeurt tapadek. Stel je voor, je sabi toch, like vader man lyrics blam nanga Moses Bise songen al zo'n pokoe toch. Stel je voor, dat je hier oso lassie. Stel je voor, anga alamoni sai poti. Stel je voor direct ibere ekoti. Alle de mensen die nu in een hypotheek zitten, weten hoe het aan gaat voelen. Als alles waarin je bloed, geld, zweet en tranen hebt gezet, gewoon geveild kan worden. Zo. En daarom weer bari, die wan bijgrond voorkom probleem, vest aan de Vereniging van Economisten, vastegoed expert Suriname, je met contact die saptak de tacklebox die is net ticket tok zo. Maar de nieuwbakken minister van ROGB, nee, ROGB man, nee, waar is die man precies? Hij zit bij OWMT, Openbare Werken, Transport en Communicatie. Wel, ama geef aan taki, de bewoners voor Delhi Village, Danny Village noemen de biggie onzekerheid omdat hun percelen verkocht kan worden op basis van een vervalste kaart. Zo. Jeratori? Daarom me bari fino bijgrona alles maar zomaar tacklebox kan take you. Zo. Maar Chotkan legt uit dat in maart 1998 dan een ministerie verleent verkavelingsvergunning voor het verkavelen van 127 percelen. Achteraf is gebleken dat bij het verkavelen en het verkopen van de kavels er is afgeweken van het goedgekeurd plan. Dus aan de man Rocco conform a plan. Je begrijpt Samsa in een specifieke kwestie DC. Zo. De nieuwe eigenaar heeft diverse schrijven ontvangen van het ministerie om het verkavelingsaanvraag te inventariseren op basis van zijn werkelijk ben de plan en zijn voer uit en dat dan op chippies koef kaffisatie kondoreti. Maar het is heel jammer dat desma die eigenlijk bij den perceel en die nou op next te maken na een heer comedische apply noemen de Calasio Roma huis en al doordat eigenlijk den perceel kan doren op de veiling. Maar de mensen in Dennis Village, ik heb het over Danny Villa Park, na Zeestraat dape voor Wolframstraat de koef kaffiseer omdat de no sap precies zijn kan gebeuren. Nanga oso insa de tang momenteel. Je leest haar tekening en Volvo. Tapadek. En ubeyeratori tak de ching nobo paif skoromoro we arkisi luister, hoor, begrijp en verstang. Im geberekend taki, de mensen in de districten zijn verontwaardigd en vragen waarvoor zij ouderbijdrage moeten betalen. Dat zegt prinses Fiona Lilian Ferrier in een hoogste college van staat, de Nationale Assemblée. Bij alle sansan gebeur tussen het Tumak-Humak gebergte, de Atlantische Oceaan, de Marowijnen en de Quarantijnrivier wordt besproken dat de Mantak Atori overding FIBOS scholen. Weet je wat FIBOS betekent? Federatie Instellingen Bijzonder Onderwijs Suriname. VIBOS. Oké, VIBOS is afgekort. RKC. Luister, hoor, kijk, begrijp. Volvo en verstang. Per kind, dat is maar bij Paisandu 250 SRD. Toeplangen naar een banku. If je verstand tapadek zo het takking. Maar naar zeggen voor prinses Fiona Lilian Ferrier, dan kan het niet, het past niet en het hoort niet zo. En nog een ministerie in actie, maar naar FIBOS in actie. Maar hem gebreken taki Karel Breveld, de Douting Thomas, van Doe, Wang Wetang, Toe Doe, man kof komt Doe. Geef aan dat Atori moest tak helemaal en hem tak halfemaal. Begrijp je? Zo. Je leest haar tekening en Volvo. Want bij de herstelwerkzaamheden
te Godolo. In sapta Godolo na wan dorpu, wan Saramakans dorpu dape, na wan lagere school. Dem geberikem taki, wan muur be kon vallen tino. Gelukkig dat er niemand gewond is geraakt. Maar im geberikem taki, voor de correctheid dat de Doubting Thomas, Karel Breveld, geeft aan dat afhankelijk na een regering begeeft aan dat Noah Youth Sedation naf Paisandu Moro vervolg lestap scoren. Maar hem gebruiken taki de Fibos scholen naar bijzonder onderwijs. Dus je Paisandu Moro voor een sentiment. Je betaalt dus daar meer geld. En als de overheid zou moeten inkomen, dat want taki na overheid boabif juka sentiment kon. Je begrijpt, zou het taxibedrijf. Je verstaan, zou het taxana zo. Maar hem gebruiken tak te sentiment akupula moest dorati. Wanneer het geld eigenlijk betaald zou moeten worden, dan plotseling achterstallige betalingen en dan plotseling weet Jeremia dat geld is onderweg, maar een money ben wat verkeerde route. En om te voorkomen dat we telkens iets anders horen, dat in Fibos scholen, dat weet je wat? Regering, hou je geld. Ouders, betaal zelf voor je kind. Begrijp je wat er is gaan gebeuren in deze specifieke kwestie? Zo. Je leest haar tekening en volvo. Dus dat in ouders. Abif Paisandu, die de youth sedation, if they want the youth guasico. Tapadek. Zo. Dus agersleki de leba in Sernang. Hoor wat vergadering over een krantenkop. Want ik kies een app voor de LEBA-organisatie in Suriname. Waarin deze organisatie terstond rectificatievraag van de DNA-voorzitter. Hierbij maakt de organisaties van LEBA's in Suriname bekend op geen enkele wijze betrokken te willen zijn bij wat er op RGB gebeurt. De regering heeft zaken gepresenteerd waarbij zij vragen dat niet alleen in DNA het LEBA-Juru is, maar ook op het ministerie van ROGB. De organisaties van LEBA's heeft in een officiële verklaring aangegeven zich te distancieren van alles wat er op het ministerie gebeurt, omdat zij als LEBA's op geen enkele manier verantwoordelijk zijn voor wat er daar bij ROGB gebeurt onder de noemer van LEBA-Juru. Hierbij getekend door de hoofd-LEBA's. Zo, probleem dat want taki a LEBA-organisatie schreef no luku de eens, want de man tak LEBA e kring passie en if LEBA be kring passie, dat ROGB werkelijk bo kring even samen bij de LEBA-Jurus. Maar voor alle loslopende LEBA's daar op ROGB, de LEBA-organisatie is niet aansprakelijk voor jullie LEBA-gedrag. Zo, je ratori. Wat im gebreken in Biggie Osof Kondre. De regering presenteert is de tak de mawanta oplossing kon in de Torisa en gebeurdappe en de nieuwe minister die daar is komen aanzetten kreeg gelijk van de vrouw met de grootste achterban in het hele land. Ik heb het over mevrouw Jennifer Gerling-Simons, de melding dat hij einde moet maken aan de LEBA-Juru zij gebeurdappe en Utegi dat de organisaties van loslopende LEBA's in Suriname dat ding niet zo gaat laten. Unesap evoshi maar into the point. Je weet maar nooit maar de no luku libas en zo. Want het schijnt werkelijk een LEBA-Juru daar te zijn, want het moet binnenkort zo snel mogelijk geregeld worden. Dat elke burger, niet een hamburger van lekkies hoor, nee, elke burger die een stukje grond aanvraagt, zal moeten weten hoe dat proces geschiet en binnen hoeveel tijd hij of zij uitsluitsel kan krijgen. Want er wordt te veel gesjoemeld met gronden. Want Oesaptaki, ex-minister voor ROGB, ruimtelijke ordening, grond- en roofbeleid, grondbeleid mee bedoel. Voor Esrefi, bij contact van x aantal hectare, tak abo pran krabita uit, tak abo kweki krabita, ze zou aan goatfarming gaan doen. En op heel vreemde wijze, dat was een stuk grond eerst afgewezen. En daarna had ze het zelf aangevraagd en goedgekeurd en wel toegewezen aan zichzelf. En dat maakt organisaties voor LEBA-tak nee, zij distancieren zich van dit soort zaken. Want LEBA's hebben aangegeven, LEBA is cream passie, dus eigenlijk de LEBA kan go rokogi away. Maar de LEBA naar next te maken naar een ROGB. Dus volgens mij unomskreki, als de LEBA's ook een petitie indienen straks bij de Nationale Assemblée, dat zij rectificatie eisen voor wat er staat hier in de krant, dat LEBA-Juru daar bij ROGB. Het is geen happy hour van LEBA's. Je leest haar tekening en volvo. Tapadek. En meneer begrijpt dat kwam Ching Rebel Salute.
Etja wan heer taki. Een rebel salute brengt zoveel jugu. Maar in dit geval ging het niet om een rebel salute. Maar om een normale salute, omdat het te maken had met wat Sansa gebeurt in Abu's Kondre. Bijna je kan taki, wat mafa traditioneel gezag komt, sa abigi faya. Weda uko Jeremia, dat een reactie komen te wan. Ze hebben bron vermelding verplicht. Star News. We arkisi, luister, hoor, kijk, begrijp en verstaan. Want im gebereken taki, de man tak efi soet wan gong. Ate je suta gong da o picha patron gom, do picha gong da yo suta patron. Adenge picha gong da we. So dat na reinforcement toen de tijd. Johan man, mi abagong nami, mam no one make na shi. Kat ore. Big up reinforcement toen de tijd. Isaben toch zo. We arkisi, luister, hoor, begrijp en verstaan. Im gebereken taki. In a schrijven voor Ricardo E. Venetian aan ex-president Sernawa Heer Tramang, dan mag geef aan dat hij picha gong, dem lukbunanga patron, want if je pika rebel salute, bad boy salute, of nou een grandma salute, is zoet nanga wan gonga loktu, dat wan taki, alai egwa loktu, maar ai kagron baka, want everything that goes up must come down. En dikwijls de mijn taxibedrijf fulltank. Dat te pichagong. Dem sap tak a patron of adong. En te a patron e fadong. You know sape a patron e kong. Maar gi de man tapaka de TAD. Sa e volg a tapadek. De eerlijk nangami. Isabi toch. If a de sorry mag barbecue miranda. Tak de kono jaren mis refol voor atori werkelijk. Isabi toch. Bij verschillende momenten in Suriname. If nou een rude boy dede. If nou een bad boy dede. If nou een massa ben chagon dede, soms legaal of illegaal, we kies een rebel salute. Isabi toch, dat we taki bij een begrafenis voor een massa ben libi meestal tapadek. En ube saba malek kwai man, ube saba malek massa ben chapen fire, dan meestal te akise gwa olo, dan want to my piki want to rebel salute. Isabi toch want to go shot e piki dape. Rebel salute, not to hurt anybody, but just to show respect for a soldier that's gone. And then they make next uit if nou een soldier sa ekte bij de Indians, of nou een street soldier tapadek. Nee, ano in een agustaat we tang, we keuren het niet goed. We maken alleen duidelijk voor je dat unu TAD tapadek vaker met de rebel salute disi. Daarom vaker te wan kwaima eberi meestal school to ede inborgu. Fuluku suma na de massa pika rebel salute. Je leest haar tekening en valvo. Maar in een stuk disi. Die man pot na elektronische nieuwsmelder Star News. Dat de man geeft aan dat anno 2019 dat we iets voorzichtiger moeten omgaan met vuistvuurwapens. Je leest haar tekening en valvo. Tapadek. En een president ben hem duidelijk voor iedereen die twijfelde. Suriname is geen drugsland. Begrijp je? Nee, president Takatu Pirutief. Ernstig amande. Maar im geberekend taki op de Dr. Jules Setny haven heeft de douane recherche vrijdag jongstleden. De man kon kiezen zien een container met flessen stroop. De man dringa stroop. Was die stroop te koud? Waarmee bij Barukba kan de na sem stroop disi. A voorganger om met klaar gono voor drinken. Drink de Kool-Aid. Oh. Je leest haar tekening en volvo. Maar a Kool-Aid dat hij aan a sem Kool-Aid sa de man ben drink in Guyana. Die Dr. Jones betijgen den tak drinken. Maar die is nou een heertra Kool-Aid. En je bij drinken stroop disi. Dan ben je denk je zou misschien een beetje hyperactief en sneller lopen. En het op den duur zou je een speedy noemen. Speed, wiet, moet je een duivel. Zo, im geberekend taki. In 8 flessen stroop is er cocaïne in vloeibare vorm aangetroffen. Dat want taki, de man los a cocaïne op. Dan ik vat dama doen aan rot me bij Singapore toch. Kom ik me los you op. Dus de man los a cocaïne op in vloeibare vorm. En im geberekend dat het onderzoek is nog gaande. Fuka Sabrina precies van wie het is. Dus if a eigenaar in Arki kan die kan bellen en melden. Maar hallo, is het een beetje wit in die stroop? Ja, het is van mij hoor. Je moet niet eraan gaan. Ik kom het zo meteen halen. Dus if a eigenaar in Arki tapadek kan die kan bellen melden de man. Dat weet niet, dat weten ze het. Dadelijk de man go poten verkeerd, want er tikken kan ook gebeuren. Je begrijpt wat ik bedoel? Zo. Maar im geberekend taki. Want 3 weken geleden dat de man bij kon kiezen zing. Wat 492 kilogram yellow
diamond cocaïne in het Franse Duinkerken. Daarbij de man kon kiezen een yellow diamond in een dubbele bodem. Voor een bakbaboto. Dik mopo uit I Love SMA Suriname. Sernang akondre pewetang. Maar het is geen bakover republiek. Maar eigenlijk cocaïne. Wel, ik go mee naar een bakover. Te een bakover. Ik mopo uit een republiek. Je leest haar tekening en Volvo. Tapadek. En lekva akawina legend besinging. Visiman no de suma wanikang. Nee, wacht even. Visiman de. Dus no een enkri tra visiman nafkong. Maar naar zeggen voor meneer Rabin Permister. De nieuwe minister van LVV. Dan man bigi verzekerser. We hoeven ons niet druk te maken. De Chinese trawlers vangen geen vis. Ze zijn bezig als een zwemvereniging Neptunus de vissen in zee zwemles te geven om te voorkomen dat meerdere vissen kunnen gaan verdrinken. Dat de man de bezig nodig en vervaardigt speciale livevesten, zwemvesten voor vissen om te voorkomen dat die vissen kunnen verdrinken wanneer het water een beetje hoger wordt. Maar voor de zeker, nee, kom verzeker Uno, de Chinese vissers zijn daar niet bezig te vissen. Zo, de 6 Chinese vistrawlers die al enkele maanden voor de kust van Suriname dobberen zonder vergunning. Ze zijn niet bezig te functioneren en ze hebben nooit vis gevangen. Ze roepen de vissen wel op om te komen en zwemles te volgen, leren duiken, leren watertrappelen, rugkrauw, borstkrauw begrijp je, en laten ze daarna weer los om te kijken hoe goed ze kunnen zwemmen. Dat verzekert de minister van LVV ons dat er niet wordt gevist door deze 6 Chinese vistrawlers die al maanden dobberen voor de kust van Suriname. Hebben jullie begrepen? Want een hele manier voor de tweede keer. In een persconferentie ben brokken aan Kongugba dat we niet zomaar dingen moeten zeggen over een bevriende natie. Maar no, dat is een keer lekkie. U controle een kolonie voor China. Want na bakrabasi akaba, sneesbasi met tak haka. Zo. Hakka, oh je begrijpt wat ik bedoel. Waarom aarzelt de regering om die mannen van daar te verwijderen? Dat zegt meneer Mahinderlijk Yogi, de volksvertegenwoordiger uit Saramaka. Want Amantak, hij kan het niet begrijpen. Zijn de Chinese boten van zo ver gekomen om de vissen hier zwemles te geven? Zo. Maar ook toen haar zeggen voor meneer Mahinder. Assis Kumar, Gayadin, dan ma actie ze eigenlijk in een specifieke kwestie. Want dat zijn gerleki, de vissersboten, etan dobber en agerlijk wan besluit no man teki. Want ook toe abo parlementariër, Edward Belly Belfort, a.k.a. Robocop, Tigri Barba, begeef aan dat eigenlijk een bewijs de, dat werkelijk de man de bezig is vangen visie. En niet dat ze die vissen zwemles geven en weer loslaten, maar dat die vissen werkelijk gevangen worden. Maar meneer Budeke, volksvertegenwoordiger voor een nengere praatsoepoe, Nationale Partij voor de Stabiliteit NPS, begeef aan dat no dekba de visieman die de kokoef kaffiseer dappe in Kauna komen wijnen. Want de man merkt op dat er minder vissen zijn. Volgens mij, doordat die vissen zwemles hebben gevolgd bij die Chinese trawlers, zwemmen ze nu weg wanneer ze die Surinaamse vissers zien. Dat is toch best mogelijk zo. Je leest haar tekening en Volvo. Maar wat vervaldatum voor een ultimatum kon Dorothy. Dikke Willem zingt dat wat ultimatum kon. En een ultimatum is een vervaldatum van een bedreiging. Dus uiterlijk woensdag aanstaande. Dus Tamara me bedoel dat de 6 Chinese trawlers die de bezig illegaal en verzorgd zwemlessen die de vissen moeten vertrekken uit de Surinaamse wateren. If this a go, take them bundle and go way binnen en blijven benieuwd. Je leest haar tekening en Volvo. We die Aladdin dekkenlist is volg een programma. Tapa dekba, het bestaat al 5 jaar. Dan tak you like one dekkenlist. If sago lange na ready text. En dat je bij je eigen dekkenlogisch bekeken t-shirt. Dat je met een foto dat je zin en konga dekkenloog. Want dat je bezig is met een collage. Voor Aladdin real dekkenlist. Ze volg een dekkologie. Om een jarig ba. You know kan kari schrijven voor een dekkenlist. Dat je know about dekkenlogisch bekeken outfit. Je leest haar tekening en Volvo. With this. Ben de dekoloog. Afgestudeerd van dekologisch faculteit. Gespecialiseerd in die dekologische wetenschappen. Master in dekologie. EGG gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd,
in je eigen programma. Tapadek.